Geacht kopstuk. Als mijn man iets nieuws moet hebben, bijvoorbeeld een pak of jas, dan krijg ik hem niet naar een modezaak. Nu heb ik zelf al eens een hoed voor hem gepast en gekocht. Maar ik kan toch moeilijk een pak voor hem gaan passen. Aangezien hij 1,80 meter is en ik maar 1,54 meter. Hoe krijg ik mijn man ertoe zich naar een modezaak te begeven? Het is een bekend feit, het is inderdaad waar, dat mannen er een hekel aan hebben om naar een kledingmagazijn te gaan. Ze zijn er inderdaad bijna niet toe te bewegen. En ik geloof het heeft verschillende oorzaken. De eerste is dat een man in tegenstelling tot een vrouw conservatief is, behoudingsgezind. Vrouwen houden van afwisseling en vernieuwing. En het ideaal van een man is om als een dood in hetzelfde pak te lopen, ook al hangen de flarden erbij. Een tweede reden is, meen ik, dat hij het niet verdraagt dat er als een lijf gefrunnikt wordt. Hij vindt dat slopend en dat is het ook. Maar ik geloof, mevrouw, dat ik de voornaamste reden nog niet genoemd heb. En dat is, meen ik, de valse situatie, de onechte situatie waarin een man zich in zo'n winkel bevindt. In kledingzaken heerst namelijk, zoals u weet, een vrouwelijke atmosfeer. De tonen zijn voortdurend vriendelijk en hoffelijk en tegemoetkomend. Een dikke dame wordt bijvoorbeeld zo behandeld. Mevrouw, wat hebt u een mooi gevuld figuur. Ja. Mannen doen dit van nature niet. Ze houden er ook niet van. Als een man in een zaak komt en hij is wat corpulent, dan verwacht hij eigenlijk, en hij hoopt het ook, dat de bediende zegt: allemachtig meneer, wat een dikke pens. Kijk. En dat is eigenlijk de opmerking waar we allemaal op zitten te wachten. Of als je wel overbeen bent, dat zo'n bediende dan zegt: dat pak zit u als gegoten, maar ik zie het u niet opdragen. Of als je voor een broek komt, dat zo'n man zegt: een broek, meneer? Ach, vet ruiter is toch geen begin aan. Of als je een hoed vraagt, dat zo'n man zegt: een hoed, meneer? Voor die kop? Meneer maakt een grapje. Enfin, we zullen eens kijken, je weet het maar nooit. Maar helemaal redden doen we het niet. Of als je om een colbert komt, dat zo'n bediende ronduit zegt: een colbert, meneer? Moet dat daar omheen? En dan nog een pantalon? Enfin, we hebben in het magazijn nog wel een paar balen liggen. En dat is de ronde, eerlijke taal waar een man van houdt. Dat is een mannelijke atmosfeer waarin we ons thuis voelen. En zoals het nu is, voelen we ons als een soort logge stier in een porseleinwinkel.